Goedemorgen. Maar ik zie jas wel even aanhouden, want we gaan eerst even naar de stal. Zo. Past precies. Dan we dit lien. En dan kan je dat straks scoren. Goed? Nou, gaan we hè? Zo. Dan zet ik daar hier wel. Goed idee. Wij hebben het genoegen met Roel Brouwer. En Roel is onze oudste cliënt van de kinderboerderij. En ik ben Witske Venema en ik ben hier coördinator zorg op de kinderboerderij. Want hoe oud is Roel? 91. 91, ja bliksem. Een hele leeftijd. En wat voor taken doe je hem hier gewoon bij? Kan je daar iets over vertellen, Roel? Wat doe je meestal op de kinderboerderij? Deze, hè? Ja. Dus squash de ballen. En dat doen we dan in lietse stukjes. En wat doen we daarna met de ballen? Waar moet dat heen, hè? Naar de dieren, ja. We doen het nou in de amer en dan straks naar de pauze. Dan brengen we het naar de dieren. Ja. Heb je hem leuk werk? Hast je leuk werk? Deze. Dat is ballen het mooiste werk wat er op een kinderboerderij is. Ja. En toen want dan ben je nou in de rolstoel hier altijd, hè? Maar jeder, dan hier sto je oorwerk. Wat is dat toen op een kinderboerderij? Vegen. Vegen, ja. Roel kan heel goed vegen. En dat is heel graag. Binnen en boeten. Ja. Maar nu wil het erin net zo goed meer. En nu hebben we een mooie taak voor. En dat is dus ballen scoren. Ja. Nee, het is helemaal niet koud. Het is lekker boeten. Zal ik daar zo erbij zetten, Roel? Want anders dan kan je er nooit goed bij komen. Zo. Hoe vaak doen wij dit? Wij doen dit elke kwartier, Roel, hè? Ah. Altijd net heel het rijdt, dan doen we elke kwartier, maar dan gaan wij naar de bergen. Ja. En verneemst je dat dit voor Roel ook altijd een mooi moment is? Oh, hij vertelt het zelf al, hè? Het is een mooi moment. Waarom is dit een mooi moment voor jou? We zijn lekker. Ja. We hebben lekker boeten, hè? Ja. Ja. Dan ben je net alleen nog binnen in de kantine, maar dan heb je je boeten even met de beestjes. Met de band, dit hier boetje. Ja. Je kent het ook wel in Ocean, dat je dit mooi vindt. Ja. Ja.